Goedemiddag, van harte welkom hier op de Langwarderwielen. We sjoggen uit oer de mar. We had zicht op de bregen van de Rijkswei. Daar werd de scootjes dwaande binnen een plak op te ziekjen voor de finish, voor de start. Maar ik zeg even zelfs dit straks actief worden zal. Een roerige dag joert op Langwar. Want alles bij de routebespreking stierjoert in het rand dus van de behandeling van die hege beroepen. Die het al in de eerste wedstrijd op grauw plak vonden. Het hege beroep van Jennewaard Tjen Akrum. Dat had resultaat opsmitten voor Jennewaard. Want de 4 strafpunten die het in eerste instantie van Jennewaard winnen, die binnen terugschoot naar Akrum. Ja, en dat weer een zaak, nevens mij elke, die het van een heel soort mensen wel duidelijk weer, maar die nog net even uitsprutsen weer. Nou dus wel. Ja, nou ja, het is altijd natuurlijk als jurering, dan weet je eens nooit wat er uitkomt. En dat is in de rugbank. Ik wil zelfs zeggen, wel eens, er wordt nergens zo volle licht als in de rugbank. En je wil uiteindelijk toch een heel goed oordeel hebben. En nou ja, dat oordeel is de Kamer. Dat hier wij u ze gedacht nikkeloer. Wij toch nik van ja, dit ken het. Akrum hier verwarring je matten. En dat bleek ik in het hege beroep. Dat Jennewaard had uiteindelijk gelijk kregen. En Akrum looit eruit. Ja, dat zijn 14 hele dure punten voor Pieter Meter. Ja, en die maken er helemaal een unieke dag van. Want juster in de wedstrijd op Ter Hinne wie er een protest van de Lemmer in Akrum. En ook dat protest is geweest. Dat betekent dat Pieter Meter voor een primeur zorgde. Hij kreeg van hem aan 28 punten op zijn boadje. 14 ervan kan er afschreeuwen. Maar die andere 14 die krijgt het erbij in het klassement. En hij keldert daar toch in één keer naar de 8e positie. Met 20 punten. En dat kan Joert wel eens een mooie wedstrijd opsmieten. Want ik denk dat hij toch maar een stuk hel in de belig hier bij het Helhamel zit. En heel graag hier wat recht zetten wil hier op het wetter. Voorlopig kunnen we melden dat de koppositie op dit stuit inname wordt terug grauw. 7 punten. De Lemmer staat op 2. 7,8. Huzum tredde 10 punten. En het Jereveen voorlopig vierde met 10,9. Jennewaard is dan de nummer 5 met 11 punten. Dat is eigenlijk de top 4 van het nota. Als we de uitslag van Vliene hier er nog even bij pakken, dan ben je dat even oors. Want Ljouwert die won hier voor Jennewaard en voor de hele mannen. En wat heel opvallend weer, dat de toppers van nou toen echt helemaal achter in de middenmoot zitten. 8e plakje de Lemmer, 9e Jereveen en 10 Grauw. Dat kan dus best betekenen dat het hier een interessante wedstrijd worden kan voor het klassement. Vliene hier leerden de toppers hier een protte punten lezen. En ik ben heel benieuwd hoe ze dat hier dit hier oppikken. Want eerlijk is eerlijk, de omstandigheden liek je clear voor een interessante zielmidje. Ja, de Rijn had ophouden. Er komen volle minder buien hoe dan verzaaien we hier. De wind is ja, redelijk stabiel. Windkracht 4. Ze nou aan een uitzetten misschien een 5. Maar alle ingrediënten voor een prachtig mooie wedstrijd. En ondertussen jaren wij dat we al in het 5 minuten schot zitten. 5 minuten voor de wedstrijd. De Zevenwolden had nog 1 gele bal boven in het wand hangen. Die gaat binnen de 5 minuten naast naar beneden. Dus je het gele bordje met de H staan. Die H staat voor de Zuidwestbaan. Dat is de windrichting. En dus komen de scootjes dadelijk op uw station. Want onder de camera van René Diek, die hiernaast in het bakje heeg boven de Langwarderwielen hangt, zullen ze om de eerste bopperste tonnen draaien. Voor u is een heel mooie positie. We kunnen heel mooi volgen hoe de ranglijst gaat. Ze gaan dan van jou links het beeld uit de orenhoeken van de Marien. En dan met de lange klap richting de bregen weer maken worden. Deze tonnen, dat is het eerste richtpunt voor al die scootjes. Die we nou aan de orenkant van de Mar hin weer Lavjerien joggen. Want daar zit nou de spanning eigenlijk. Hè? Ja, serieus Rick. Het is kiezen om welke kant van de lijn je starten. Je zorgen we dus in van de 2 starttonnen.
En er rent een lijn tussen nog een rede starttonne, die zal verderop lezen. En nee, dat te horen, dit is een boei van de baan. En daar een denkbeeldige lijnroer. En dan moeten ze op volle snelheid op het schot zien doorheen te komen. En dan is, ja, daar hebben we de oren. Daar tussen deze lijn, daarachter waar moeten ze starten. En dan is het even de vraag, hier is het ik weer wat krapper. Je zit vrij snel bij de wal. En dan ken je wel wat een mindere start ha, dus onder een oorskoetsje lezen. Hè, dan die neemt de oren, de wien uit de tuig van de oren. Maar als je vrij dicht bij de wal, dan draait gelijk die positie weer. Want dan moet de oren draaien als die dichtbij is op het orenskoetsje. En dan lees je niet een keer boppen. Dus er zitten heel soort ingrediënten in deze start. Waar je uit kiezen moet, waar je starten willen. Of bij de startkotter, of zoals ze dat nemen, het pinend. Ik weet er net een mooie Fries woord voor. Maar dat is de tonne die het vast bij de startkotter waaileit. Ja, en het is ook interessant om te zien wat Bigelix een scootje als Jereveen joer doch. Die hier juster de beste start. Dat wie voor de jogger helemaal rechts in beeld. Werd ze toen over die startlinie gang. Te gerren mij grauw. Het veen kwam daar even beter uit en wist toen van begin gewoon de koppositie te behouden. En dat leverde haar de eerste winst op in dit kampioenschap. Ja, we zitten al in de 4e wedstrijd. De volgende nog 6. Maar er komt dus al wat tekening in de street. En hier sjuggen we de scootjes al in de laatste paar minuten. Ja, dan wordt het nog de gang erin. Maar de oren, daar kilt de fok al wat. Er is al wat ontremming. Want ja, dat binnen mogelijkheden voor de start. We sjuggen het hier. Als je wat te betiet binnen, of dat je je positie nog wat oors zou willen, dan gooi je het hele tuig even los. Eventueel even de zwudden om beide kanten zat jip mogelijk erin. Dus dan doe je er alles even aan om te remmen. Om je positie ten opzichte van het orenskoetje gunstiger te maken. Dan word je soms juist er wat achterlezen. De snekerpan die leidt al haast op een line. Dat is heel betiet. Als je hem dan bak drukken, dan werkt er gewoon als een remparachute de fok. De man maar de loert drukt hem wat shinnewien in. En dan kun je zuiver wat achteruit zielen. En dit zou wel eens een hele gevaarlijke start worden hier. Want ze binden er al betiet op. Het zou de eerste keer wezen dat ze vals binnen dit kampioenschap. Want we hadden nog net meemaken. Nee. Opmerkelijk eigenlijk. Ja, het is opmerkelijk. Maar ze worden steeds gretiger na dat kampioenschap verder op het aanrent. Al zitten we nog middenin, maar Jenne Wout heel onderin. Die kiest ervoor om daar meer bij Bongensweer te starten. Snekerpan, die kiest juist ervoor om helemaal bij de kotter. En nou ga je gewoon, als je al zo dicht op een lijn zit, heel weinig tijd om te accelereren. Dus je moet er vanuit stilstand gewoon dan gong krijgen. En vooral als je allerlei skippen onder je lezen, dan kun je net even aanhouden. De Zwan had wel even wat meer rond, die moet er wat aanhouden. Grauw zit daaronder, Grauw zit onder een heel soort turen. Ja, dat wordt. Bissen al starten, ik ga een eertje. Ja, nevens mij, bissen al voort. Daar. En ik jet was kotten. Dat zou nog wel eens even wat budget te kennen. Even zien. Wat voor vlagen sjuggen we erop? In een redebal. En de redebal, die budget dat er een ongeldige start is. Dus we starten machinaal op nee. Dus, waaruit voor een tijd om even wat te drinken, Freek? Ja, dan komen we in de volgende procedure. Alle scootjes maar even de gelegenheid hebben om waarom te draaien. Om even weer die hele line vrij te meidjen. En dan kan de startprocedure op een ei opstarten worden. Hoeveel tijd gaat er omheen, Elke? Dat mag ze zelf bepalen, de commissie. Maar wij hebben... Ja, ze mogen besluiten. Misschien met de tonnen kan ik nog verlaten worden. En nou zullen we hier even... De hele groep hier, de Zuidwesthoeken is het te betiet doorheen. Ja, meerdere scootjes. Het is een algemeen hieronder, snits. We zeiden het al, hele mannen. En wanneer we het nou besluiten om een algehele valse start, want je ken ik een individuele valse start. Als de commissie goed kan constateren welke scootjes te betiet binnen, dan
dat is een individuele valse start en dan wordt het een boerdnummer omheen gehouden van het betreffende scootje. Is er geen oorzicht meer en binnen het meer als, nou ja, het is soms een stukje 4 of 5 die te betiet binnen, dan wordt de algeheel valse start de rere bal hezen en dan moeten alle scootjes weer opnieuw. En we zeggen dat dat gunstig weer voor zowel de jouwert als de jouwer, maar ik grauw ziet er net heel goed bij. Dus ja, dan heb je even de mazzel dat iedereen te betiet is. En dan kunnen alle bemanningen haar weer opnieuw opladen voor toch weer zo'n spannend piekmoment. Want ja, deze start hier in Langwar, die zal toch wel van een groot part bepalend worden voor de uitslag. Tenminste, heel vaak is dat het geval. Dat je één keer goed uit dat eerste kruisrak wij komen, dan kun je beginnen te verdedigen. En dan is het heel moeilijk om passeerd te worden terug een oor. Alle scootjes dus waarom voor de tweede start. De eerste valse start van het seizoen 2019. Ja, de wedstrijd op Langwar had in elk geval wat meer ruimte kregen op het wetter zelfs. Want tweeënlijn denk ik is er in een bepaalde hoeken hier onder in beeld is er een heel stuk uitbaggeren waar toch ze rommer gebroekmaatje kennen. Hè, Ja, eens is de helemaal uitbaggeren. Het Zandbroek voor knooppunt Jouweren. Dat die nog heel dreig om terug die hudde laag van de Zandgroen te komen. Maar en dat had jaren worden. Eerst alles een failliete bouwondernemer. Toen had het stilline, toen weer opnieuw. En toen die probleem het moeilijk voor te krijgen van het zand. En nou aanzien het, nou vlak voor de bouwvak, dat ik zeg dat de laatste zandsoeschepen voortwierden. Dus ze zijn jaren bezig geweest om de maar op diepte te krijgen, maar dat is uiteindelijk. Ja, we zullen nog net volle activiteiten op de 7 molden intussen. We zijn nog even aan het wachten dus hoe het vervolg van deze startprocedure. De eerder wordt wat in het wond hezen. Ja, dat is de Japanner, zoals ze dat dan nemen. En waarom het de Japanner heet, misschien alleen nog omdat het een roembaltje is. Want qua kleuren had het de neert met de maatje. Dat betekent dat ze nou te betiet binnen. Dan moeten ze om de startboeien heen weer om opnieuw te starten. En daarmee voorkomen ze dat de scootjes nou wersa gretig binnen. Dus dat is een hoopje ze op een remmende factor om op tijd te starten. Want ja, je komt steeds verder in de tijd. De sancties worden pittiger. Sancties worden pittiger, ja. Ja, en zal het dus nou nog spannender worden voor een pro de skippers. Ja, dat wil wel niet zijn. Je kan beter 10 seconden later starten als Ian te gauw. En dat is nou helemaal het geval. Dus het wordt ook heel wichtig welk scootje het beste de senioren in bedwang had. Ja, na 5 wedstrijden, waarvan we de meeste aanloeken maaien, is er dan toch een beetje een tekening in de strijdkamer. De top 5. Daar zit tussen de eerste en de vijfde maar 4 puntjes verschil tussen Grauw en Jennewaard. Dan 5 punten verschil naar de nummer 6, de Jouwer. En die had naar de nummer 90. Ik weer 5 punten, dat is Snits, 21 punten. En dan hebben we een groep van de hele mannen die het al boven de 24 punten zit.
26 om het met zo'n 30. Die lezen al een eind achter, nou al. Voorlopig dus een top 5 werd de Jouwer en Drachten nog een beetje bij in de buurt zitten. Maar werd Akkerum naar Joert in elk geval voorlopig de grootste verliezer is. Hier stond het ooit maken dat een scootje op één dag 28 strafpunten ontvangt. Sterker nog, binnen 10 minuten. Dus ja, dan mag je wel even goede zenuwen hebben en goede hartspieren om dat te verwerken. Ja, dat is een hele dreun. Dat zei ik al voor Pieter Meter. Hij houdt hem nog knap in, vond ik. Hij houdt hem knap in. Misschien bewaart er de woede voor nou op het wetter. Ja. Dat hoop ik maar. En misschien wist er het ik wel een beetje dat het een drege zaak was. Want dat maakt het ik altijd wel wat makkelijker te vertaren als het toch wel een redelijk duidelijke zaak weer. Maar wij gaan weer opnieuw naar de startlijn. We zullen de scootjes alweer trodden gaan. En de Japaner hing het erin. En één gele bal. En we zitten nog een 2 minuten voor de start. De hele mannen hier weer in de buurt van de Kotternes. Krijgt als niet krijgt. En die Japaner die werd 1 minuut voor de start voortellen. Dus dat is voor u even een mooi eikpunt. Om even goed de Kotter in het zicht te houden van de tijd. Dat zal dan het 1 minuut schat wezen voor de start. Dus over 1 minuut gaan we los. En nou lezen ze hier al een behoorlijk stukje verder hier, van de startlijn aan. Dus de vlagen die werken. Ljouwert en Jenne Woord. Daarboven is het wat zijn. En hier dan het scootje van Pieter Meter. Veen helemaal onderin. En het wordt je drok bij deze tonnen. Hier wil een heel soort skippen wezen. Jenne Woord had rond onder hem. Maar daar is het dringen. Huzem had ik een gotje. Die kan daarvan profiteren. Het moet haast elk moment gebeuren. Grauw, oei, die zit alweer heel dicht op. Daar is de start. En het is ik Snits dat bij een gonkje over de lijn komt. Ken je hem onder die tugen wijverachselen? Akkerum en Grauw, die kiezen voor de hege start. Liekje ik aardig mooi los te komen. En nu wordt het als een heel interessant hoe ze bij de wal uitkomen eigenlijk, hè? Ja, Grauw had gewoon een hele mooie start weer. En de wien liep het hier aardig wat gunstiger, een beetje heger dat ze zielen kennen. Maar Jenne Woord had er ook een mooie vlaag te pakken. En dat is nieuwsgierig, want Jenne Woord is heel onderin starten. Mooi Ljouwert in achtervolging. Dus nou even zien waar de beste tactiek had. Jenne Woord als Grauw. Daar is straks even nieuwsgierig hoe het bij de eerste bobste ton uitkomt. En de Jouwer, die liet het wel het anker uitgooien te hebben. Want die mat nog hoe de start heen. En het geldt ik voor de Zwan op Thuiswetter. En de Zuidwesthoeken. Die hebben poer minder start. Daar ging de eerste al. Daar ging eerst. Even zien. Jervin eruit mooi. Die denkt, die had wel varang. Maar die denkt, ik moet daar ik net weer in die problemen komen. En ik wil de vrije wien houden. Ja, daar wordt het een hele mooie start. Nou komen we straks ik in de buurt. Nou komt Grauw hier straks ik links uit beeld waai. Drachten met achter alles del. Het Veen maat achter Snitsdel. En maat achter Akkeremdel. Het Veen had net een mooie start. Die verspiel ik hier wat plakken. En ik, Jenne Woord en Ljouwert matten achter deze ploegscootjesdel. Dus dan kunnen we toch zeggen dat Snits, ik en Akkerem, nou we verzuinen het al. Die komen hier heel mooi uit die startwaai. En ik Grauw denk ik, want die zie het nog wat heger. Als we even naar links gaan straks. Kunnen we even zien waar Grauw uitkomt. En dat is toch de koprenner in het klassement.
Nog heel tijd. Grauw is al hoe start gegaan. Is die al door de wien gegaan? Lemmer in elk geval wel. Die is door de wien. Nou, aan de achterkant van de vloot zorgen we naar voren, naar de tonnen. Daar in de vierde draait de Moene die richting van Zuid. Hier is Grauw en die leidt Boppe Jennewoord en Boppe Ljouwert. En dat kan nieuwsgierig worden straks, als we dichter bij die tonnen komen, hoe dat ten opzichte van elkaar uitkomt. Nou ja, deze zitten nou wel in dezelfde slag. Dus dat zal wel, dan leidt Grauw gewoon in een gunstige positie. Maar het ben dan denk ik toch Snits. Die deze krijgt nog zo heel mooi voor de Elskarrelen. Mooi ik Akrum. Die voor het veel delkoeren. En nou is even Sjen. Want nou is het ook heel bepalend. Ze komen meer onder het warp. En dan is het ook heel erg. Daar, de vlagen zitten daar. Stuurboord, ken dat. Mooi de jouwer. Ken dat. Dat lijkt het wel dat ze in ieder geval serveert. Want er zit nog wel een beetje verschil in. En ze komen onder het warp en dan komen ze steeds meer in de leiden. En dan kunnen een slag heel oors uitpakken. Maar Grauw, de koprenner, is er weer prachtig bij. Ja, je vindt het als een heel leuk om te zien hoe ze uitkomen ten opzichte van elkaar. De matten nog slagen makken worden. Langwar zit helemaal aan de andere kant van de mar. Daar werd ze straks weer losmatten om richting Bregen te gaan. Maar dan moet ze eerst 2 tonnen nog ronden. Eerst moet het hele circus richting de tonnen met de gielepet die het bij het dwarp leidt. Ja, die moet ze stuurboord ronden. Dus je hebt nou een lemmer. Ze maakt nog een slag omheen. En dan draaien ze mooi de klok mooi om die tonnen heen. Hè. Maar dan leidt Akrum hier ook mooi, hè? Ja. Want die leidt een stuk heger als de Snitser pannen. Akrum en Snits die hebben een hele mooie start. En het is nou Akrum die het allermooiste. En ken hij de ton al aan? Dat is even nieuwsgierig. Want als er dat kennen, want we zeggen, ze krijgt al de tonnen boven zijn kop lezen. Als ze de ton aan, dan had er in één keer, en ik hiervoor zijn in de pool, dat het 10 minuten jeder als de nummer 2 binnenkomt. Nou, dan ben ik al helemaal binnen. Hij had goede papieren voorlopig, maar we zijn er vanzelfs nog net. En hier is de eerste al onderwijs via de orenslag om ek naar boven te kruisen. En dat is Lemmer. Die moet er wel komen. Lemmer had ik een mooie slag slaan. Die had een eigenwijze slag. Ja, is wel een aardige slag, maar waar we worden gedwongen om vrij snel hoe start te gaan. Maar komt hij op de tonnen aan? Want als er steeds maar straks nog een slagje tros zetten moet en er is een gotje, dan komt er op stuurboord op die tonnen aan en dan kent zo wezen dat de hele vloot er nog weer tussen mij. Maar we ben ik nieuwsgierig naar Pieter Meter. Hoe komt Pieter Meter uit bij de tonnen? Hij kan in ieder geval vrij zielen en kan sowieso een slagje omheen maken. Maar als er in één keer de tonnen onzielen kan, ja, en ze kennen heger en heger en heger. Het liekt het erop. Nou, kunnen we het eens even zien. Daar moet er weer. Nee, het moet nog een liedslagje worden, want dan zou er wel miraculeus wezen moeten. Maar voorlopig leidt er wel op in en voorlopig lijkt het er dus op dat hij dwaande is. In elk geval maar een stukje sportieve revanche. Hij gaat voor de Lemmerdel. Moet nog een keer draaien en dan nog een keer om die tonnen heen te kennen. Maar leidt wel vrij voor. Ja, en hij tactisch heel goed. Gelijk Boppe Lemmer draaien. Want, Daar komt Grauw aan. Daar komt Grauw aan. Maar toch nog even spannend. En als de gong er maar in horen kan, dan kan er een heel eind komen. De tonnen komt in de buurt, maar ook Grauw komt in de buurt. En de Lemmer. ja, maar heel gunstig voor Grauw een keer. Want ze komen op bakboord. En pakken de koppositie. Ja, maar Grauw lijkt gunstiger als Akrum. ja, Akrum kan ze net draaien. En daar gaat, ze kniepen maar omheen. Ja, Ja, het is toch weer Douwe Visser van Grauw. Die hier als eerste om de tonnen draait. Ze moesten eerst nog zelfs achter een aantal scootjes del. Maar de betoefde skipper van Grauw
weet hem daar uit ontwrakselen. Dan is het Akrum die het voorlopig genoegen neemt met het tweede plak. En de derde positie is voor de Lemmer. Net even je na een minder dag van Juster nog heel tijd. Tweede in het klassement, maar 18e punt. Nee, ja, Lemmer en Snits. En dan is Wots Eieren heel brutaal, die gewoon de Snitser Panna aantroeft. Snitser Panna wel meer gong, maar Wots zijn drukt hem ertussen. En hier kroept het vanzelfs in maar. Wots zijn nog net volle van jet, ondanks dat dit kampioenschap tenminste net in de voorrijn zit voorlopig in de top 5. Daar is het Jereveen nog voor Jennewoud. Jereveen op 6, Jennewoud op zo'n. En daar weer vlak achter het scootje van Huzem. Maar Johannes Meter. Die wie net helemaal topfit. Oh, Jouwer, maar waar is dat lang waard? Nee, Ljouwert denk ik. Ja. Oh, nee. Komt dit goed? Dan komt er meer goed. Dit komt net goed. Nee. Ljouwert in de problemen. Touché. Ja, die leiden al over stuurboord. En dan komt een oorscootje weer aan. Ja. Hier komen protesten uit. Dat Willem kennen we dus. Zwaga, die ziet je fout. Dat is de hele mannen denkt die je boven laat. Die denkt van ik hou maar romte. Ai. Dat wordt weer een mooie poeder voor punten. Vliegen hier Willem Zwager hier nog in op Langwaar. Maar dat zul je het net barren. En die zal de vrije romte ziekje om een rondje te draaien. En opnieuw te beginnen. Ik geef wel even het maatje. Nou, dan hebben we bij de eerste ton alweer de nodige commoties, jongen, Elke. Dat wie al een beetje te verwachten. Het zit zo duidelijk op elkaar. Daar binnen is altijd wel situaties die het moeilijk binnen. Ja, ik vond het toch redelijk in. Het is Ljouwert die protesteert. Zien, waar hinnen we daar? Ze krijgt De de Jouwer. Jouwer. Ja, daar zeg ik nog net echt een soort aanleiding voor. Het wie de Jouwer die gewoon je mooie dwan dat die tonnen er net leidt. Gewoon bakboord, stuurboord. En ja, dat liep mij een uitsprutse zaak. En de Jouwer en Ljouwert Channelkoord denk ik protest. Of de Jouwer moet hem weer tros, Ljouwert moet hem weer tros zetten on een oor. Maar ja, dat liep mij in het geval. De hele mannen zit er nog boven. Wils Grauw al een heel eind onderwijs is naar tonnen nummer 2. En Akrum daar nog altijd dichtbij zit. Ek de Lemmer. En we kennen nog even waarom naar die vorige tonnen om te zien wat er nou krijgt badden. De Jouwer zet de draai in. Ljouwert is al draait. Ja, Elke. Ja, bakboord, stuurboord. Jouwer maakt ze 4 mogelijk terug in als ze willen. En ik begreep helemaal net dat Ljouwert dan hier net zijn straf neemt. Hij jit ik te let hoe stag. Als hij nou zei van ja, de hele mannen zie het er ik. Maar die zie je deunt genereren tonnenlijn aan. Dus die koer ik net een kant uit. Dus nee, liep het mij een duidelijke zaak. Op 1 Grauw, op 2 Akrum, op 3 de Lemmer. Dat is voorlopig de top. En wij kennen correct even jaren bij ons collega op het wetter, Roelof Lausma, wat die hem nou bevindt. Nou, wij zijn bij die tweede tonnen. Werd het op lieken dat Grauw er aardig uit doen. Maar ik zie toch echt dat Pieter Meter de deun op zit. Dat zit er misschien in je skipslink ertussen. Maar ik de Lemmer en Snits komen heel mooi dicht achter komen. En wat zijn, heel brutaal erbij. En dat gebeurt al hier ja, onder een soort van donkere, hele zwarte wolk.
die nou oer de Langwarder wielen komt. Dus ik hoop net dat we nog weer een kleed zwetter op een kop krijgen. Want het zou konden wezen. En misschien wel tongen, want het zijn wel hele donkere buien. Het is extra sneu voor al die mensen die hier binnen. En het wie wel skottig krijg. Zeg ik maar eventjes, want het doet elke keer hier haast om deze tonnen heen en weer. Luiden wij nog bij de bopperste tonnen. En daar juichen het thuispubliek voor Langwaard. Op één allerlaatste plakje en toch nog een paar juichjes voor Langwaard. Maar gelukkig ben ze net alleen nog Zuidwest-Friesland, of ja, de Zuidwesthoeken, die zitten nog achter. En dan beginnen de scootjes nou dus aan de lange tocht naar de andere kant van de Langwarderwielen. Op naar de Bregen over de Rijksweg. Hier een protestvlagge in het wand. Dit is bij de Jousters. Dat zal ongetwijfeld Charlie Howard wezen. Ja, laten we het eens even naar de jouwer. Hè. Ze zitten nou op plakje 10. En eens hadden ze de hele week op een keer op de Veenhoop nou op het 5e plakje zield. En dat is een hele goede prestatie. En ze staan dan ook mooi als 6e in het klassement. Maar dan dienen ze hele volle punten. Maar ja, ze zullen nou nog wat meer vooruit willen. Maar nota in het tweede hier van Rinus de Jong een behoorlijke leercurve omheen. De nummer 1 van de wedstrijd. Wordt nota nog geen dijtitel voor Douwe Visser van Grauw. Maar wel alle dagen zit hij erbij. Het is misschien wel de meest constante zieler van deze vloot. En je hoeft helemaal geen overwinningen te pakken om kampioen te worden, hè? Nee, dat zeggen het ik al. Juster, ik zie het ik net volle meer in. Maar gepaste afstand. Gewoon achter de nummer 2 blijven. Geen gekke capriool. Uit de griebes blijven. Geen protestsituaties. Dan kom je een heel eind. Deze scootjes kunnen elkaar nog een beetje plegen. Bij wat loefdueltjes. Er zullen misschien ook nog wel wat verhoringjes plak vinden. Maar Grauw is voorlopig spekkeper in het eerste rondje. De eerste route hier op de Langwarderwielen. Ja, en als zij krijgt ze erin als de orendagen. Waar zou dit scootje dan in kennen? Pieter Meter, ja, ik een hele rappe jongen, mooi een snel skip. Die zou het aan het maken, Joet. Maar ik Lemmer, de nummer 2 in het klassement. En waar zit Veen? Die zielt daar op een 6e plakje. En wat doet de wien? Wat doet de loften? Ja, de loften schurren we, donker. En dan kun je hele verschillende omstandigheden krijgen op de mar. Dat op de ene plakje haast geen winstje en horen dat ze er heel scheef terug in gaan. En wat doet de skippers daarmee? Daar achterin loopt de tonnen nummer 3. Dan zitten we daar bij de Rijksweg tussen Jouwer en Snits. De onderste tonnen van de Trijenhoek. En dan geven we het kruisrak in naar deze tonnen die hier rechts onderin loopt. Het kruisrak werd de heftigste strijd plak financieel. Want daar ken je op avontuur. Had je het ondwaren, had je het echt kennen. Ja, je wil wat ik nog net echt. De Zuidwesthoek. Vliegen hier een paar mooie eerste plakjes. Joske komt al aan, dus zij vielen erbij ik al hingen. En net alleen nog in de loft, maar ik in het klassement. Ja, nog net een geweldig hier voor Minder. Dat is ja, ook
En Meindert is de zoon. Die zal dan wel weer de opvolger worden. Vaderwien is Elsen Hutzieler, zeiden ze, maar dat is lang net altijd weer. We zien hier alle hier een verschillende kaartmaatje. Grauw en Akkerem al de fokkeloert erin. Wils Lemmer en Snits heger opzielen. En het is ook maar correct hoe je een beetje dwongen wordt. Hè? Dan is een groepje, Snits die gaat wat loeven, dan met Lemmer weer mooi. En dan moeten ze straks meer meters naar de tonnenmaatje. En dan krijg ik weer situaties dat ik een soort, ja, boord en boord, net vol. Dus dit is het eerste onderwiense tonnen. Als het hele veld nog wat bij elkaar zit, is ik altijd tier in een Achterin beziek het Ljouwert al wat van koers te verrooien. En Akkerum voorlopig kreeg op een tweede plak hier tussen 12 familie vissers in. Dat lijkt toch altijd nog wat gevoelig van oudsher. De meters en de vissers. Douwe Visser voor hem en Albert Visser achter hem. En Pieter Meter denkt, ik dacht, Joske er dan maar even bij on. Het wordt al wat frisser. Het hietste er wat uit, dus blijkbaar. Ja, ik denk dat er wat ruim aan komt. En wat zal er nou in die hol omgaan? Hij moet een plantje bedenken. Hoe kan ik hier wat uitfretten? Wat is de mogelijkheid om om te vallen? Of neem ik er nog een mijn tweede plakje? Maar Grauw in elk geval probleemloos om de eerste tonnen. En dat geldt ik voor Akkerum. Lemmer zal ik wel alle rond te hammen daarachter. Daar wordt het straks wel even nieuwsgierig. Wat gaat er al hier gebeuren? Want daar is de tactiek soms of op volle snelheid of soms juist even remje. Want als er dan een groepje mooi met elkaar om die tonnen draait, dan valt er altijd nog wel weer een god. Zeggen dat juist de Lemmer beziekje bij Ljouwert of het en je weer het erop en het valt krijgt net. Ja, dan ben je in het probleem. Concentratie hier bij het scootje van Akkerum. Netjes om de tonnen en wat besluit Pieter Meter? Gaat hij achter Grauw aan of zeker het avontuur op en pakt er de slag midden de mar? De Lemmer toch al een stukje daarachter als tredde om die tonnen. En daarachter druwt het alweer in waar. De Snekerpan, die had nog wat ruimte. Maar Jenne Wout, die beziekt wat. Ja, Jenne Wout had ik de ruimte. Die had alle jochten. Die loopt aan de binnenkant van de tonnen ten opzichte van het veen. En de veen doet geen rare zaken. Dan denk je, waarom vaart hij nou zo rug terug? Maar die wil gewoon net opsluiten worden. Die wil gewoon achter Wout zijn. Keurig om die tonnen heen draaien. En Jenne Wout gaat gelijk Troddewien bij de tonnen. Die kiest voor de aanval. Nou, dat is interessant ook voor u om te volgen wat die slag opsmiet. Want dat zien we straks zien als we hier bij de tonnen bij de gele pet komen. En wij joggen even nog wat dichter op het water, want daar is Roelof Loosma. Ja, want Jenne Wout die hier de tonnen helemaal naar het dienst hellen. Die maakt ze nou een roentje. Nevens mij een strafroentje. Want nou pas is ze om de tonnen heen. En sluiten ze aan in die groep van wat zijn Jereveen, Huzum, Drachten, de Jouwer. En dan kunnen ze hopelijk voor Jenne Wout nog achter Lauwert aan. Dus zij verliezen hier een heel soort plakken. En Ja. er zit een protest in. Dan is het En wel die even... zit er echt bij de Jouwer en die zit er echt bij Lauwert. Maar die jaren bij elkaar. Dus ik wil nog net zo goed Tjenwazen presenteren of protesteren, maar dat jaren waas. Nou, opmerkelijke ontwikkelingen daar. Ja, wij hadden beeld even mis. Dus misschien kunnen we straks zien de track en trace even zien waar het dan misging. Want dat wie al voor de traaie lengtecirkel, die dan, ja, die staat net op het water, maar wel op uw track en trace. En als we dat even zien kennen, hoe de situatie daarin gaat. Want dat gedeelte werden wij even kwijt wat daar krijgt badden. Grauw had nergens last van. Die is al door stag gegaan en die ziet het nou de midden van de mar op.
Er zijn meer scootjes die route kiezen. En hier is de lemmer al een eind boppen. Akrum. Bijzonder. Er zitten toch hele oren, wienskiftingen en alles zitten. Nou kan Akrum nog wat verder zielen langs die wal. Het kan wat vertekenen, maar het lijkt toch dat Lemmer heel dichtbij Akrum komt. Akrum zit wel heger hier. Die zit wel een handje heger in het veld. Maar het gaat zal net al te groot wezen. Wij kunnen even op de track en trace zien naar de situatie van die skrek met Jennewoord. Ja, daar zorgen we bij boei 3 en dan even verder. Er zit een cirkel omheen. Daar begint de 3 lengtecirkel. Ja, Jennewoord zit er. Ja, ik weet net wat er aan de hand is, want ze binnen hinderen of ze hebben maar de kiek wat op wat zij zit. Want ze binnen nog lang net bij de tonnen. Opmerkelijke situatie is wat ze aan begon te loeven en Jennewoord te langzaam mooi loeft. Ja, het zit ik op een rande van de cirkel. Ik vind het een hele merkwaardige situatie. Of zou er een scoort vastzitten? Zou het technisch malheur wezen kennen? Ja, er is wel een protest u deelt. Dus bij Jennewoord hongen vlagen. Dus ik neem aan dat het deze situatie een hele bijzondere situatie. Maar hier hebben we straks graag meer van. De lemmer kruist hier achter de koprenner langs. De koprenner, dat is Grauw die op uw stak komt. En helemaal links in beeld zien we de Snitser Panne die het ek dwaande is met een aardige opmars. Snitser Panne nog wel achter de lemmerdel. Zocht Akrum waarschijnlijk ook nog voor hem del varen. Maar Jappie Visser zit er goed bij. Ja, zeker. Het is Akrum dat je, ik weet, we hebben het, ze krijgt even mist al hier wat er gebeurt. Het mat haast maar die buien te maken dat er echt zoveel wienverschil in zit. Want Akrum toch op een hele stevige tweede positie. Nou, op Fjouwer. Die laat je virtueel op Fjouwer. En ik de Snitse pand boppen Akrum al. Al zitten ze nog deun bij elkaar. Maar Akrum had hier wat inlevering moeten. Daar is Grauw. Die leidt wel echt mooi een handje los van het vloot. En daar helemaal onderin zit het veen alweer. Hoe komt het veen hier straks maar die orenscootjes uit? Jereveen. Die zit natuurlijk al het leidt nog volle leger in het veld. Dus dat betekent wel wat. Het is mooi in je beeld. Maar de meters naar achteren daar, ja, die ben nog wel. Het is haast nog wel 100 meter. En die maakt nou voor de ronde van het wedstrijd Troddewien. Interessante ontwikkelingen dus in dit cruiserak, waar dan toch wel een proteïne zit. Ja, dat had ik een heel soort mooi water zien. En dat is voor de wedstrijd natuurlijk tegen nieuwsgierig. Want voorlopig is van carouselzielen geen sprake. En lijkt het erop dat Jereveen voorlopig spekkeper is. En in dit rak een hele sprong naar voren docht. En die zit hier vlak achter Pieter Meteraldel. En daar de Snitser Pan. Ja, juist, ze moesten zelfs wat afsturen. En zij komen straks op bakboord. En dat geldt ik maar de Snitser Pan. Daar ken ik vlak achter Del. En Lemmer, die leidt. Ik denk dat Lemmer de mooiste papieren nou had om nou achter Grauw als eerste om de bopperste tonnen heen te komen. Snits gaat al Troddewien. Is dat ik wat te betiet? Lemmer zet nog even terug. Natuurlijk, die wil even een... Dat lijkt het me toch heel betiet dat Snits nou hoe staat ging. Ja, daar is het Jereveen alweer. Maar die wil natuurlijk straks op bakboord op die tonnen oorkomen. Ja, dan kan er dwingen. Ja. Leuk, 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 zeggen we dan. Nou, een heel boeiende tafereel hier bij deze bopperste tonnen. En daar zitten we bovenop met uw camera's van René Diek. Dus let het hier maar gebeuren. Ja, daar zullen we duidelijk de rand van de wolken achter nog mooi waren. En hier dikke, grieze, grauwe plukken. En als je dan de camera die kant uitzet, is dat weer mooi blauw. En je dan de zinneschien voor grauw uit. Voor eerst wel.
Want hoe meer strijd achter je, hoe makkelijker je zelf los van de vloot komen kennen. Het Heerenveen zal dadelijk ek oerstag gaan en dan oer bakboord ek op deze tonnen aankomen. En dan wordt het heel boeiend. Grauw nog altijd roem op het eerste plak. Douwe Visser. Kan de draai al inzetten. Hij lijkt vrij voor. Wils er een vernienige bui oer de Margit. En daarachter Ja. is het de Lemmer. Die het dan toch goed zien had en een gunstige slag terugzet had en nou de tonnen onken. Lemmer op 12 voorlopig. En dit ben ik de noemers 1 en 2 in het klassement. Op maar zo'n 10e punt. Achterstand Lemmer achter Grauw. Lemmer, nooit de minnendooi van Juster. Dat werd volop mooi. En mooi een prachtige slag en gebroekmootje van de waarsomstandigheden. En dan, hoe komt het met Treien en Fjouwer en Vief? Want die zitten al een keer dicht bij elkaar. Akkerum. Toch nog die derde positie handhavende. Nou ja, van 2 niet treien dus. Maar er winnen nog meer kandidaten. Want daar is de snitste pan al. En dat het Rijnwetter mooi bakken naar onderen komt. Al via de langwaarderwiel al net op jep te bracht. Dus er nog even een paar extra litertjes bij. En dan valt die wien soms ik in één keer helemaal even voort. Waar het front uit wordt dan even de wien echt wat meer. En midden in het front is dan helemaal even leeg. En is de wien op. We zien het al. Ze gaan hier vrij starig. Het Heerenveen als nummer 5 om de tonnen. En vlak daar weer achter Wout zijn en Huzum. Huzum op positie nummer 7 voor eerst. Wout zijn. Teken Klaas van der Meulen. Netjes in de middenmoord. Want nota denk ik zijn beste wedstrijd. En wat is er mooi dracht nog aan? Hebben we daar ook even beelden van, want of zien trek en trace doet het weer net. Want die staat helemaal op nummer 4 en die zielde, ze krijgt op een 8e plak. Drachten, Jirre, helemaal achterin. Daar moet wat bad wezen. Van een 8e plak in één keer naar een 14e plak. Daar is of malheur west. En ik doe het weer de nederige protesten. Daar ben we nog net een dag vrij van west. Nou, weer even een leuke situatie. Waar komt is dat de hele mannen die er op bakboord aankomt? Ja, dat is de hele mannen. De jouwer shirt het al. De jouwer gaat door de wien, maar gaat hij op tijd. De Swan die moet mooi draaien. Ja, ze beginnen door de wien, maar best op tijd. Het lijkt het er wel op. Verstandige kar. Nou. Hey. Ja, ik te let door de wien. En laat zeer het gat vallen, dan kan die er nou bij achter bij tussen terug. Ja, te let draait. Dat maakt je jedders jen. En dat weer 2 keer voor de jouwer. Maar dezelfde situatie. Maar ze krijgt maar het jouwer te scootje. En nou maar de hele mannen. Ja, dan... Nou Jerk al meestal denken, kennen je in één wedstrijd 2 keer 14 punten krijgen? Nee, als je eruit leest, lees je eruit. Dan telt alleen het eerste protest? Het eerste protest. Maar hier zal de stemming wel in de mineur wezen. En Langwaar had ervan profiteerd. Die is in het goddo. We zien hier de achterijn van de vloot. Want Jenna Wout en Ljouwert, die zitten op positie 8 en 9. De hele mannen, de Jouwer, Langwaar, zien Alve Tolve. En daar helemaal achter nog het Staverse scootje.
en Drachten. Ja, daar zit je dan als toerist. Die ene moment kan je in een t-shirtje heerlijk in het zintje zitten en het andere moment versoepen je in je eigen rubberboord. En ik wil even nieuwsgierig wat nou correct de problemen bij Drachten werden. Misschien is onze collega Roelof Lausma daar in de buurt. En kan hij eens even voorzichtig vragen wat daar nou nog aan is aan boord. Juster had er ook een schofje van de radar geweest, maar dat hier toen te meidje met het plak werden de transponder onboord. Ja, daarom tocht ik al van nou. Die lijn net goed, namelijk. En daar was van de morgen ik al even op de routebespreking duidelijk even een signaal doen. En alle skippers even plaatsen dat ding op de goede plak. Dan ken die ik net, dan bleef het signaal goed. Sommigen stoppen hem dan in de roef waar we horen plakken. Maar heel eenzaam en alleenig hier nog in het cruiserak. Jeroen Pietersma, mooi Drachtster scootje. En dan had hij een contrastrijk kampioenschap op nota, want een fantastische overwinning van zelfs in Jenne Woord. En nu helemaal achterom op Langwaar. Daar had deze man helemaal geen last van. Douwe Visser van Grauw en zijn bemanning. Die binnen al lang weer om die tonnen heen. Onderwijs naar die onderste tonnen. Hebben een marge opbouwd ten opzichte van de Lemmer. Die het op 2 der volgt. En hier op de voorgrond zien we de Zuidwesthoeken. Die het nog in een heel oorrak zit. Er begint wat tekening in de street te komen. Nou vind ik dat het al hier nog heel dicht bij elkaar zit. Hè? Want ik Grauw die. Het zit met 3 skipslengtes van de Lemmer al. Ze krijgt een prachtige slagmaker. Dus die had een heel soort meters woen op Grauw. Maar de koprenners, ik in het klassement. Al die het Akkerem er nou net meer bij. Maar zitten ik haast al je weer bij de eerste zoon. En op een vakgroen ik de sleper. Die zowel de sleepstad doet. Maar ik had er calamiteiten binnen. En dan als ze omslaan binnen. Ervoor zorgen dat ze snel mogelijk de scootjes weer oranje staan. De top 4 in beeld. Grauw, De Lemmer, Akkerem. En Nies krijgt nog in beeld de Snekerpan. Ja, en nou pas Drachten om deze tonnen. Die zit er al haast 2 rakken achter. Ja, dat soort deze besjuk ik in vlagen in het want ik in protesten. Meer een soort bereisting van nou. Ja, maar daar moet iets een technisch mankement haast west hebben. Ja, hier zit een verslagen bemanning. Ja. Het lijkt meer op een luxe training op dit moment. En die 14 punten, nou, die accepteren we dan maar. Daar lijkt het op. De koprenner. Douwe Visser van Grauw. En tjug eens even nooit verschil in Wien, hè. Je kan nog van alles gebeuren. Hier is Joert nog geen ene wist van. Ze komen hier nou haast amper meer vooruit. Al liep het dat voor de Wien altijd ietsje meer. Ze zielen nog een knoop als 5. Dat hou je net zwemmen erbij. Lijkt het Jereveen hier een beetje inrint op Snits. Maar Snits leidt gunstiger ten opzichte van de tonnen. En Huizen beziekert het boeten om bij wat het zijn. Ja, en dan zie je toch altijd wat zijn. Hier nou een mooie start, dus een knappe prestatie.
dat ze toch krijgt net die snelheid haast tegen Klaas van der Meulen om nou steeds met de grutte kanon bij te horen. En dan is het meer verdedig je de hele wedstrijd dan onvallen. Maar prachtig mooi ik eens een keer uit de start boy. Nou, ze kunnen weer even opdroegen. Het Sintje breekt weer een beetje tro. Wilst hier boord om boord wat zijn en Huzum strijden achter het Jereveen. Daar is toch al een gotje vallen. Jereveen en Snits bin in gevecht om plak nummer 4. En Akrum en de Lemmer die strijden voorlopig om het tweede plak. Maar Grauw leidt er het meest gunstig voor op dit stuit. De zinnen liet de fokken en de tuigen eruit knallen in die donkere loft. Het is haast een bewegend schilderij. En wat is hier nog mogelijk? De Gerben Vermanen, juster dus de eerste dijtitel van deze SKS op Terhinne. Nou op positie 5. Ja, en deun op de Sneker Panjer. Lietse marges en het verschillende wien. Kinderen ervoor zorgen dat het hier stworkje wekseling wordt. Ja, en Wiels Grauw toch een beetje zijn voorsprong uitbreidt. Want ja, Lemmer en Akkerem houden elkaar in de besnijing. En dat remt altijd al en dat geldt ik voor Snits en Veen. Heel starig liep het alles die kant uit te duwen. Er zit nog wel wat snelheid in, maar dit is een stuk minder als de vorige keer dat ze op ditzelfde traject schieten. Grauw de Fok alweer aan de andere kant en die is al verdwaande om boei nummer 3 de onderste tonnen te ronden en op Nij het kruisrak in. Nou, voor u is dit altijd een mooi moment om nog even een tussenstand op te nemen. Want bij de tonnen is de volgorde zoals die is in de wedstrijd. En dat betekent dat Grauw nog altijd de grootste nummer 1 is op dit stuit in de wedstrijd hier op Langwar. Hij had een lietse marge opgebouwd met de nummers 2 en 3. Dat ben op dit stuit de Lemmer en Akrum. En daar weer vlak achter zit de Snekerpan. En ook het Jereveen. En dat is op dit stuit de top 5 van de wedstrijd. En mogelijk kan uw collega Roelof Lausman u wat meer informatie aan wat er nou aan de hand is met Drachten. Want dat is toch wel een aparte situatie. Ja, dat ken ik zeker. We zijn eventjes naar een heel oorpad van de wedstrijd gegaan. Helemaal achterom zelfs. En dan vregen we even onder bemanning van wat is er aan de hand. Maar zij kregen daar bij die tonnen daar bij de Sneldiek kregen ze een opstekker, Trodderwien. En daardoor rekken ze de tonnen. Ja, en toen moesten ze een rondje draaien. En dat is dus wat er nou aan de hand is. Ja, dus een extra rondje voor Drachten. En dan kom je heel naar achterom te lezen. Zuidwesthoeken. Die had Rjocht om als eerste ten opzichte van de Jouwer
de tonnen te rond. En de jouwer, 2 keer in de fout, heb ik nog net een rondje draaien, Sjoen. Die zullen daar toch een oren mening van hebben. Ja, je wordt niet wegen. Heerenveen jouwt het veen, jouwt de snitsers alle rondte om keurig te rond. En beziekt dan straks de onval in het kruisrak. Maar Grauw, die leidt steeds verder voorop. Kan zijn eigen slagen bepalen. Nou, maar even oppassen, bootjes. Grauw zal, ze nemen wat meer marge dan op hun thuiswetter toen ze een speedboot rekken en de meesten eraf lijnen. Ze konden nou zelfs nog wel wat metertjes terug, maar ze horen de veilige marge. En hadden romtik. En dan komt daar zijn achtervolger, Lemmer. En Akkerum, die denkt, ik ziel net achter een oren, ik je niet een onval. En die besluit om nou al door de wind te gaan. Dus dat straks nieuwsgierig om te zien hoe dat bij de bopperste tonnen uitpakt. En dat gevecht zullen ik de snitserpannen, Jappie Visser en het Veen aangaan. En nog heel tijd die zwarte rand om die wolken heen. Is het dan zo dat een scootje als Langwaard dan op eigen wetter toch wat thuisvoordeel had? Ze lezen nou in ieder geval net 14e. Ze lezen op een halve plak. Dat ze je krijgt even wat beter weten. Werd misschien de mogelijke beste vlagen zitten en de mooiste routes? Of... Ja, het zou je denken, maar dat hij op dit plakje kwam is toch de fouten van een oor. En daar profiteren ze dan ik weer goed van. Want hij zegt het god vallen. Toch dat scootjes bovenop kon knallen en weer het erop om in het gatje en het gatje weer er. En daar toch gaan ze 3 plakjes pakt. Ja, daar gaat het ook om, hè? Je moet ook opletten. Profiteren. Alleen nog maar. De Lemmer helemaal daar rechts boppen in beeld. Is wat verder terugzielt naar die wal dan Grauw. En hoe komen die 2 nou bij elkaar uit? Ze zullen nog wel achter elkaar del gaan. Of de Lemmer in elk geval achter Grauwdel. Maar binnen ik dichterbij kwam. Hier helemaal mooi te zien. De Lemmer had toch een sokken erin dit hier. Die ging door de wien. Die blijven boppen de Lemmer lezen. De oude visser van Grauw. Ja, de hoest hem net te leren hoe je tegenstanders achter je horen matten. Daar is er een meester in vanzelfs. Maar hij is nou al een beetje aan het verdedigen. Hè? Want ik had de tonnen net in beeld. Maar die mat toch een beetje nog hoger oplezen. En hij wil nou eens precies in de baan van de wienzielen waar Lemmer in zielt. Waar Lemmer de wien uit krijgt. Ja, en dat had Lemmer dan nou last van. He, dat is ik de reden dat Grauw dat doet. Versteurde wien. En die besluit dus ik gelijk al. Ik ga maar gelijk door de wien. Maar daar komt ik Akkerum alweer aan. Dan toch die verdedigende actie van Grauw. Matt Lemmer op besluit dan gelijk ik al moest achter gaan om minimaal een ski op te rennen. Ja, en ik denk dat Albert Visser er ook wel wat voor oor had om Akkermers achter hem te houden.
Ja, de punten. Hè, ze beginnen steeds harder te tellen. Het grootste part van de wedstrijd speelt hem al in dit kruisrak. Hier kan de onval plaats worden. Hier binnen de avontuurlijke tripjes. En dan is het maar afwachten wat dat opsmiet. Voor eerst liep het de slag van Lemmer beter uit te pakken dan die van Akrum. Het gotje liep het een beetje groter te worden. Alhoewel Akrum toch nog een paar metertjes heen gelaaid. Daar moet het Grausterskoetje heen. Die tonnen. Krijgt hem even mooi. Kan hem heen sturen. Ja, als je de wieners even... dan komt nou in één keer weer een aardige vlaag wien. Het is... Ja. Elke keer maar weer op Nijsje. En waar komt die wien? Hoe komt die? Dus hij kan hem zo opsturen. Dat gelukt mij dan zo nou en dan eens even. Als koprenner. Dat je naar de tonnen tas sturen kennen. Ja, hij kan er natuurlijk ook lekker goed verkeerd invallen. En dan zie je weer bij de tonnen wij. En dan moet je eigenlijk heel gauw stag gaan, hè? Of door de wind, mag ik zeggen. Ja, dan... maar ja, je weet ik nooit hoe lang die vleer, die soms draaien en dan draait de wien gewoon weer maar je maai. En ja, dat zijn de moeilijkste situaties. Het is een wierte bedoeling op dit stuit op de Langwarderwielen. De Rijn komt met bakken uit de loft. Maar er is wien, genoeg wien om toch knap zielen te kennen. Al is die nog wel eens een beetje wisselend. Daar gaat Grauw. Voor de tweede keer om de gele pet heen. Ek voor de tweede keer als eerste. Die gaan voorlopig de zaakjes goed onder de praat. Juster natuurlijk ook al heel goed op dreef op de hinnen. Maar dat tweede plak achter Jereveen. En dus draait Grauw een hele sterke eerste week. Want ek in de smelle wetterkens ben ze er heel aardig uitrollen. Ja, en dan had ze nou toch wel weer een aardig gotje hier. Toch goed weer uit het kruisrek aan. Ja, maar zelfs een groter verschil liep het mij. Ja, zeker. Het rent stopt naar een 150 meter op de Lemmer. En de Lemmer had liep het zich een beetje te ontdienen van de Akremes. En daarachter zorgen we het gevecht tussen Snits en het Veen. De Lemmer onderwijs, ek naar die bopperste tonnen. Kan in elk geval heel nul zelfs bepalen hoe ze een mond snijden. Want ze hoeven net rekening te houden met de concurrentie. Dat god is te groot. En dan zitten die al 3/4 minuut achter het scootje van Grauw. 45 tellen. Oeh. Ja, het vinger kan hem de ton al hoor. Maar Snits had hem nog in de besnijing. Snits had het nog in de hand, maar het vinger, ze roeken de hitte adem in de nekken bij Jappie Visser van de Vinsters. Had Jappie Visser nou te let draait? Want hij wou hem natuurlijk Ja, opvangen. Maar het lijkt erop dat het vinger er een zielen kan. Hij laait vol op tijd weer vol, maar Kost wel snelheid. Ze moesten de fok al even lossen bij het vinger. Akkerum op 1 minuut 40 achter Grauw. Had dus nog wel een stukje in te hellen. En dus ik haast op een minuut achter de Lemmer.
En dan had Jappie Visser met de Snitserpannen toch de eerste onval van het Heerenveen opvangen kent. Want ze liggen nog voor. Dit verschil is nog altijd Leeds. Ja, hier zitten ze te heeg. Ze hebben last van de wien van Snits. En daar trok kan Snits naantje iedereen en had hij de romte om te draaien. Want als ze te dicht op elkaar zitten, dan mag Snits net eens draaien. Nou krijgt er hem een keer wat gunstiger. Ja, Jaapie Visser was in tweede hier. En Vlieden hier, ja, de woord dan net zo goed, maar hij zit nou al tussen de grote jongens in om 6 te sezen en handhaaft er keurig zijn vierde plak. Snits op een minuut of draaien achter Grauw om deze tonnen. En Heerenveen daar weer een stukje achter. Dat rent al op naar de trein een hele minuut. Maar wel stevig op positie 5. Have you ever seen the rain? Jerv op achtergrond. Nou, die hebben we het jongen. En het publiek op de VIP-tribune had het ook jongen. Ja, wat een rustig beeld, Freek, hè? Ja, die willen zeker haast zijn. Huzem. Ik bij de tonnen. En dan worden de gaten toch al behoorlijk grut hier in dit wedstrijdveld. Want we zitten nu al op jou een hele minuut achter Grauw. En Huzem die mat nog een klap meidje om naar die tonnen te komen. Wetter is hier echt aardig vlak op dit stuit. Juster zeggen we dat Johannes Meter het sturen bij tijden even oerliet aan Beint Kramer, de adviseur. Hij heel zijn, wat gebeurt hier? Dit komt net lekker uit, Elke. Dit wordt even de hele mannen met je rond in aan. Dat is mooi wat zijn. Ja, daar gaat er. Die mat, die komt helemaal stil te lezen. Wat zijn ziel terug, dat mij er aan. Hij maait dat aan de kant daar terug, Zielen. En de hele mannen in de vernieling hier, want die komt helemaal stil te lezen. Maar ja, dat is de wel de eerste die dat nou ta. Nou ja, dan ben ik het steeds. Ja, Rijtjes elkaar ik al. Hast. Nou ja, de voert er net tussen zitten hier dan wie het al. Ja, dan hier Touché West. Maar het lijkt erop dat je er verder geen gevolgen uit komen. Als je geen vlagen. Maar dat schijnt toch iedere keer moeilijk te wezen. En het is Janne Wout Die profiteert. ervan. En ik jou het shit er en god. Ken jou het ertussen. Ja. Dan. Zo, dat is dan nou even een bakboord stuurboord. Nou maar, wat zijn er mee? En dan zie je toch even, hè, dan, zoals wat eind, dan zet je heel veel terug om een oor te dwingen. Maar ja, als er nog meer scootjes binnen, ja, dan haal je die niet wel voort, maar komt de oren er weer aan. En je smiet er door waren weer hier. Dus het is net altijd wie je ziet. Jenne Wout, troscoach naar positie 8. Zoon, mag ik zeggen, Wout zijn voorlopig op 8. En Ljouwert, heel netjes, naar 9 op schoot. De hele mannen daar weer achter. Ja, we zullen nog even zien wat er nog niet is correct. Badde
op de track en trace, want die had het al een keer prachtig in beeld. Nou, elke is het maar de hele mannen en wat zijn daar onderaan van die cirkel. Ja, het is wat zijn die alle ruchten had om helemaal terug te varen naar de Walta. Dus hij hier in technisch journal lang door de wien kennen. Dat we zeggen wel jou het nou want daar hier wat zijn ik al. Maar hij wil gewoon de hele mannen er net tussen ha. En omdat je dan zo lang trof waren, ben je dus de hele mannen kwijt. Maar Jenne Wout en Ljouwert, die profiteren er weer van. Dus ja, altijd een keuze. En de jouwer komt een stuk dichterbij. Die komt er weer een stuk dichterbij. En dat week trok die actie dat wordt zijn twee plakken inleverd werd. En zak het al van een hele mooie, nou, vierde, vijfde plakje in het begin naar een achtste plak daar. En Huzem en Jennewoord, die profiteren ervan. Rinus de Jong, met het scootje van de jouwer. Ja, en tjen hem erin twee protesten. En twee keer op dezelfde wijze. Ja, dat is voor hun spietig vanzelf, want ze zitten zo mooi in het linker rietje. Maar dat levert Joert wel een tikje op. Na alle gedachten. Wilst Huzem alweer in het rommerak zit, zitten deze scootjes voor us. Alle keer nog in dat tussenslagje. En Auke de Groot is opscoot naar positie 12. Wol nog helemaal achterin dus, maar intussen voorbij Langwaar. Derde Zuidwesthoeken. En dan kunnen we toch constateren dat het wedstrijdveld al een heel eind uit elkaar leidt. Het verschil tussen de nummer 1 en de nummer lijst is al gigantisch. De track en trace klopt. Oorl kilometer. Computers liegen net. Zeggen ze altijd. Het team Steven van der Bles die had het technisch rally keurig voor elkaar. En het jouwt is altijd een prachtig mooi overzicht. Als de camera's even net sjuggen, dan sjuggen wij op het track en trace even in welke hoeken ze zitten, de scootjes. De 7 Wolden die is hem aan het verplaatsen. Nou, dat zal wel wat te betiid wezen voor een finish, neem ik gewoon. Daar is ik nog geen onleiding daar. Ja, dan is het voor de Dragsters wel een kampioenschap van Utersen nota. Ja, wist, maar we sjuggen het al weer. Het hele eind wat ze achterleiden. Zolang waar weer op de kont zitten. En zolang waar dan weer. Joert op een laatste plakje eindigen. En dit keer ik nog op een thuiswetter. Hoe hoor je de moraal heeg? Is dan altijd in teamsport de kwestie, de vraag. Maar deze twee, dit ben nog eens degene die het volst strijden om een plakje. Het Veen, Leger, Snits, Heger. Het lijkt het wel dat zelfs het Veen er nog een beetje onderuit zullen kennen. Het is een mooie hier rondte voor de wal, vreeg je links. Je daar zullen wel wat rede tonsjes lezen. En als ze nou vrije wien hebben, dan konden ze wel eens gewoon eigenwijs eronder terug zielen. Maar vanuit deze positie lijkt het alweer heel los. Maar de fokkerlood gaat erin bij het Veen. Dat betekent dat ze daar dat stukje plat voor de wing gaan. Ja, en
Dan denk je misschien, ja, wat maakt het nou uit, 5 of 6? Nou, we weten van Vlien hier wel, gewoon de eindstaan, hoe volle een punt verschil wezen kan. Het verschil tussen kampioen of tweede. Ja, en dat besef je soms nog op deze wedstrijd net zo. Maar op het eind, dan denk je later wel eens, shit, dat derde maar even, dat slagje even, doe even. Taslijn of net die fout maken. En daar is Grauw alweer om de onderste tonnen. Helemaal vrij voor. En het lijkt erop dat hij daar toch een mooi windje had. Mooi stabiel zielen kan. En de Lemmer en Akram onverloren op de positie 2 en 3. Even zien of het verschil nog groeit is of juist net. De Lemmer Nies krijgt 45 tellen erachter. Gaat ongeveer nou om die tonnen heen. En nou, dat is nou een seconde als 25. Nou, soms een beetje dichterbij kan wijzen, maar het zijn marges. Maar Akram is wel dichter bij de Lemmerkaan. Er zit niet eens correct. Haast een minuut tussen. Dat is nou net meer. Akram, die beziekert jere in dit kruisrak en waarom ik net. Om toch nog wat te doen om die positie en de opmars terug te zetten naar het tweede plak. Dit is nog net uitrieten tussen deze beiden. En het is natuurlijk extra pikant. Omdat het scootje van Albert Visser juster gelijk kreeg in het protest Shin Akram. In die bakboord-stuurboord kwestie. Ja, en dat wie ik weer even wat een nijig ietsje. Normaal wordt het op dezelfde dag altijd de uitspraak dienen. En dat, ja, er wie een getuur al onderwijs nou lang waar. Juster dan van terheen aan. Dus besluit de commissie om die geturen dan juist nog te jaren of juster let. Ik weet net hoe dat gang is. Wel bijzonder. Want in feite maakt gewoon een protesterend schip dat een getuige had ervoor zorgen dat hij op tijd bij de protestcommissie is. Als er maar al hele wichtige reden waren. En ja, dat is een nijig ietsje dat ze bij deze keer zich inviert hebben. Omdat vaak, door de protesten, de prijsuitdrukkingen in de dorpen altijd in het wetter voelen of te let werden. En nu hebben ze besloten omdat dat ik de volgende dag uitsprutsen werken. Zij kennen je het achterom zien. Het scootje van Grauw. Vrij voor. Kan zelf bepalen wat de route is. Wat de gunstigste lijn is. Naar die bopperste tonnen. En hier het duel in de midden van de mar. Tussen de Lemmer en Akram. Daarachter zien we dat de Snitserpannen, het groene scootje, nog altijd voorleidt op het Jereveen, het bruine scootje. Maar dat die echt nog mogelijkheden zeggen om mogelijk te wisselen van positie. Dat zijn al een keer peertjes, hè? Dietje en die en dietje en die. En dan valt er een gotje. Dancing with scootjes is dit een beetje. Dat, al dat Grauw net al mooi. Die doen ze het alleen nog voorop. En het slag, dat vind ik maar net om Snits voorbij te komen. Want die wil wel graag in gevecht maar dat groepje daarvoor. En hoe langer de wedstrijd wordt, hoe minder kans daarop is. Ja, Jaapie Visser van de Snits had ik een heel goed vlassenseizoen. Ik al heel wat prijzen pakt. Die had vliegen hier echt een leer hier aan. Had dat ik rustig ompakt. Net hoe stuurmaatje litten. Terwijl de resultaten van je huid. Of wat ze denken. Nou, als je op dat scootje stappen. Dan, dan verzielt het maar automatisch mooi voort. Nee, dat had er goed in. En had dit hier al mooie dingen snellitten. En je het steeds beter.
Ja, mijn excuses. Ik hier niet eens krijg even een krentenbalsje naar binnen werken, want de maag begon wat te rattelen. En ik denk dat oestieg mijn lood, maar nou jaren ze mee smakken. Ik had het broodje op, we kunnen hem ompraten. En dus kwol concentreren op de wedstrijd hier op de Langwarderwielen. Want daar zitten we vanzelfs nog middenin. Er komt tekening in de street. Maar er binnen nog een paar situaties die het nog verhoren kennen. De Lemmer en Akkerum strijden om de plakken 2 en 3. Snits en het Jereveen, die ben dwaande met 4 en 5 positie. En dan valt er toch alweer een gotje, hè? Naar Huzum, naar Jennewoord en ik naar Woord zijn. Akkerum is weer door de wingang. En waar binnen dan de concurrenten? Hier, de Lemmer en Grauw, die ben terugzet. Maar het is oppassen voor de man, Jer, want ze kiezen nou een hele orenslag waar ze krijgt. Zie je, ze krijgt volle tichtertje ja, de kant van de Zwegemer Moenen tussen Boonsweeg en Langwar. En nou zit ze helemaal onderin. Want ja, wij hebben eens net even een wienrichting hier op een kompasje erbij. Maar het lijkt dan toch dat de wien de hele tijd wat draait. En hier hebben we de Zwegemer Moenen die prachtig draait. En de wienrichting oorjouwt. We moeten de volgende keer er maar een meterke op haar. Sjeur maar eens even. Zo mooi als Jappie Visser van Snitsek een vlaag krijgt. Hij helpt nou toch weer wat aan. En ik, Akkerum, wordt al aardig op de markt drukt. En Sam wisselvalligheid in waar kan nog wel eens wat interessante dingen in de wedstrijd opleveren. Want we sjuggen ze nou al je toch oren slagen, maak je dan het rakje voor. Ja, de hele mannen spiegelt mij de jouwer. En het lijkt erop dat het veen, als dat het groene scootje van Snits is daarachter. Nee, dat moet het jouwer te zeggen. Nee, het Snits laat je toch nog heger als het veen. En dan krijgt hem weer even min het veen, de fok valt in. Joet Gin aan het Tjerkstra. In de raadbaan in de meest omheen takelen. Dat betekent dat Douwe Visser tevreden is over hoe het tuig erop staat. En waarom zou dat ik net wijs dat je zo vrij voorlezen. Maar wat je toch oors wel eens joggen is, als je zelf een begin al voorop lezen dat je een heel eind eruit rent, vooral als de concurrentie maar elkaar in gevecht is. En dat gebeurt toch net echt. Hè? Het zit een beetje de hele tijd op hetzelfde lijntje met de Lemmer en Grauw. De familie Visser, die volg je elkaar keurig. Geconcentreerd. Alles in de macht hier. De draai kan alweer inzet worden. Want daar is die bopperste tonnen. Van de 4e keer dat ze daar omheen de ronde. Ja, en daar ben op het stuitje worden nederig onboord. Ze begrijpen elkaar, ze weten wat ze willen. Alles kan in alle rest gecommuniceerd worden. Adviseur Tammo Oosterhof achterop. Moet alleen maar wat omheen te zien. En die zal voornamelijk naar de winst gaan. En daar de Lemmer alweer. En die beziekt het vanzelfs toch dichterbij te komen. Maar aan de andere kant in jouw scherm met witte scootje, daar komt Akkerum aan. Green en wit, zielen op een Marta. En hoe is het nou met de afstand tussen die beiden? Fjouwer en 40 tel zitten er tussen de Lemmer en Grauw. Dat blijft dus ongeveer gelijk. En de Akkermers moeten nog altijd wat terreinprijs aan op de Lemsters. Maar het is toch net skerig om te zien dat ze elkaar wat loslitten. Dat ze oren slagen kiezen. Dat er wat meer avontuur. Want nou dan jou de resultaten nog net om dat er toch verhoring in komt. Maar dat kan zomaar eens even gebeuren.
Want dan hebben we de noemers, ja, die zitten ik nog op eenzelfde positie. En het lijkt het zelfs dat Snits wat afstand noemen had van het vingen. Pieter Meter, die rond de tonnen. Op goed oorlminuut achter Grauw. En hier er net al die punten houden. En dan hier er nog zo mooi meidingen voor het kampioenschap. Maar ja, dat jet het spultje. Jappie Visser houdt knap staan in het scootje de Gerben van Manen. Dat juster zoals het spoor daar oer het wetter van de Snitser Marvleg. En dus zit het met de snelheid goed. Ja. Maar ik huus hem. Hier nou achter deze twee scootjes del. Komt trots dit gevecht heel tijd een beetje dichterbij. Dus ze benutten zelfs volledig de slag. De Snitser Pannen zielt een eind erop voordat er door de wind gaat. Jereveen die beziekert het al. En daar zal dan de reactie komen van Jappie Visser. Ja, en toch dit slagje krijgt iets verder terug te zetten. Je houdt er iedere keer weer het vingen smarge wien. En ja, hindert er natuurlijk het vingen. Maar daardoor maakt het er zelf ik meer meters. En daardoor kunnen de huizemers natuurlijk toch deze akkefietsjes heel dichterbij komen. De een zijn dood. Ja, dat zijn boeiende dueltjes. Dat had alle keer mij de tactiek te krijgen. Maar je moet er wel afwagen van wanneer ga ik er nog voordeel van en wanneer wordt het voordeel juist voor de champpartij. Want eens is er wat let draait, want het vingen is er wat ondertrokken aan en had nou vrije wien. Dus de tactiek is iets te let of het trucje is iets te let inzetten. Ja, en we hebben Leeuwt Huzem, hè? Die zit je net 4 achter. Ja, die komt daar al aan. Die komt heel dichterbij. Jappie Visser nog altijd op positie nummer 4. Met de Snekerpan. Het Jereveen op 5. Maar Huizenbroek bloed. En ken ze de ton aan zielen, want anders dan bleef het gotje grut. Liek het erop. Ze moeten wel alle hichten pakken. Zie maar, de fok valt er wat in. Ze beginnen wat te knippen. Ze gaan nog snelheid. Dus ze kennen een opstekker weg. Ja, die zetten ze dan wel heel betiet in. En dat een opstekker is dat je mooi gebruikmaatje van de snelheid van het schip het rjocht in de wind opsturen. Zie maar, de tuig doet nou niks meer. Het moet gewoon echt uit de snelheid van het schip komen. En dan De fokbak. beziek je de fokbak, het roer dwars en straks zo snel mogelijk het grut schoot. Want anders dreeuw je in diezelfde snelheid ik weer op die ton. Oeh. Ja, en dan verliezen je natuurlijk wel snelheid en daar profiteert je een woord weer van. Ja, die middengroep, die is nog interessant. Die zitten nog heel dicht op elkaar. En elk foutje wordt hier nog wel aanstraft. Maar Huzem handhaaft positie nummer 6. En houdt Jenne Wout voorlopig op de zonde positie. Daar is wat zijn. Op het 8e plak. Terke Klaas van der Meulen en zijn bemanning. Ja, dan krijgen wij al terug dat als wij bij de onderste boei binnen straks, dat ze van plan binnen om te finishen. En dan is het heel nieuwsgierig, want er zitten een aantal heel dicht op elkaar. En dan kan een opstekker over de finishlijn, kan nog een heel soort van. Dus de nummer 1 zullen net zo volle les van haar. Maar die middenmoot. Maar die middenwoord is spannend, Jort.
De hele mannen zet de draai al in. Maar Matt roem te horen. Want de Jouwer die scoot een positie op. De Jouwer scoot terug naar positie 9. De hele mannen. Die had ruimte doen. En daar toch nog meer scootjes die dichterbij komen kennen. In dit geval een scootje van Ljouwert. Ja, een ongelukkige wedstrijd voor Rinus de Jong van de Jouwer. Twee keer eenzelfde situatie. Maar hij denkt er blijkbaar zelfs hoor, want hij heeft geen straf genomen. Hij zielt gewoon terug. Geen groene vlaggen. En bij Ljouwert hing het nog altijd wel een protestvlag in, want En hier bezig om mooi de finishlijn erin te gooien. Dus dan zullen we straks. We gaan nog geen officieel zijn op de kotters, jongen. Geen officiële vlaggen. daar komt het scootje van Ljouwert. Ook al het beeld in Zilm. De Ljouwerters. Dit staat op positie alweerwilst. De ene finishtonne nou te wetterletten is. En dan kunnen we u staren gewoon opmeidje voor de climax hier op Langwar. Van zover daar sprake van wijze ken. Want de nummer 1 positie die is redelijk safe, denk ik, van Grauw. De Lemmer die is ik redelijk vrij voor op dat tweede plak. Maar daarachter is nog wel wat mogelijk. Nou, hij moet wat verhellen worden. Dat is ook een hele procedure, hè? Een finish erin lezen. Dat moet wel een bepaalde eersting voldoen. Ja, op zich is het volle minder dreig dan een startlijn. De startlijn met echt heel mooi heeks op de wien lezen. Want anders wordt die ene kant volle meer benadeeld aan de oren. En hier, bij een finish is dat minder belangrijk. Dan kun je hem toch opzetten, of wat ook maar. Maar in elk geval genoeg om te wijzen dat er een paar scootjes naast elkaar een ronde kennen. Maar een stuk minder dreig dan de startlijn. De Zuidwesthoeken. Op het 12e plak. En daarachter is het Langwar nog krekt voor Drachten. Maar dat scheelt net alles. Dat binnen de nummers 13 en 14. We zorgen hier dus naar de achtereind van de vloot. En heel nieuwsgierig wordt het dadelijk. Hoe komt het aan de andere kant van de Mar? Wie de vooreind? Nou, Nog geen activiteit? Ja, ze hadden vlagen in de hand daar. Onder dat is de witte vlagen met blauwe blok. Dat is de finishvlag. Ja, en dat is hem. Ja, hij is nog net officieel omheen. Maar ja, nou al. En jek het nog even. En nog een keer. Maar het geluidssignaal zit erbij. En dat betekent dat Grauw nou in het laatste kruisrak zit op weg naar de finish.
En hiervoor zullen we de startkaart lezen. En het eerste reden finishtontie. En dan zal de rugste van het merkteken lezen. Maar Lemmer en Akkerum, die zijn nog mooi op elkaar in gevecht. Hè? Dat Gotje is net zo groot. Nou, dan moet ze de tonnen ronde een lietsklap komen heen en dan ben ze eigenlijk al bij de finish. Ja, ik denk dat het je wel aardig heeg is, ja. Dat, Beetje optisch bedrog voor zelfs. ja. Maar. Het zal nog wel want het zullen wel gewoon bij de bopperste tonnen wezen. Verwacht je het even nog. Misschien kunnen we even... Ja, Even in beeld krijgen waar die oren oranje tonnen dan leidt. En waar is grauw? Daar is grauw. Nee, ze hebben Ja. rollen. Ze vinden ze leidt er. net bij de bopperste tonnen. Ze vinden ze hebben een lijn gewoon uit lijn. In het kruisrak. Tussen die twee reden tonsjes dus het afstaan in het kruisrak is volle minder uit de hel in dan ze denken. En dat is Akkerum die dan toch beziekt om Lemmer de loef aan te steken. Die gaat nog even op avontuur. Die gaat nou een stuurboord. En die hoopt natuurlijk dan mooi een gunstige vlaag hoe bakboord in één keer op die lijn hoort te komen. En dat ze Lemmer toch net te lang terug zet, liep het mij. Want als je hem dan extreem krijgt. En dan hak het door de wien. Ja, nee, die besluiten nou ik om oerstag te gaan. Matten ze nog in een lange slag op stuurboord. En dan zullen ze op bakboord op die ton komen. Ja, Akkerum had hem daar nou toch al mooi te pakken, hè, de wien. Het kort weer nog aardig grut, maar we zullen zien. En daar nog 2 oren camp aan. Snitserpan, Jereveen. Die zitten weer deun op elkaar, naast elkaar. En Huzum die loert ik op een kans. Jenna Wout zit er nog weer vlak achter. Dat kan nog wel eens een interessant duel worden. Want als je wat verdediging gaat en je wat meerdere keren door de wien. Ja, dan Dat kost het echt dat snelheid. kost een heel soort snelheid en meters. Grauw zet hem een heel eind tro en kan haast waarschijnlijk in één klap naar die finish staat. Denk je net? Ja, het is afhankelijk hoe vier hij dat zal hij doen. Hij hoeft maar geen haast rekken te houden. Hij hoeft nergens op te draaien. Als- Akkerum gaat er nou terug. Ja. Maar die is natuurlijk nog in duel met de Lemmer. En toch besluit Grauw dat ik altijd dwan. Dus komt er ik alweer in die scootjes daar van de in de achterhoede. En daar ga ik me er niet van. Lemmer nog achter Grauwdel. Dat liekt dat het gaat wel een stuk dichter worden is. En Akkerum krijgt hem even heel min, maar dat komt toch het grote tuur van Wout zijn dat even alle wien eruit neemt. En op deze beelden zie je toch alweer dat Lemmer een hele eind achter Grauw leidt. En die besluit ik om voor die orenscootjes te draaien. En leidt nog in een hele gunstige positie ten opzichte van Akkerum. Boppen de wien, boppen de turen. En dan is Grauw toch al aardig in de buurt van die finish. En dus ook van die eerste dijtitel dit hier in dit kampioenschap dan binnen Hellicelle. Daar zullen we de ene kant van die finishline. Ze zetten nog een eind terug. Ze zullen na elke dag nog één keer hoe stag gaan of kunnen ze er in één keer tussen terug. Nee, ze moeten ook stuurboord door de lijn heen. Hè. Dat zal nog net slagje. Daar wordt de draai al Want daar is inzet. de draai inzet. En dan is het Hast Safir, de kampioen van verleden hier. Douwe Visser, Mai Grauw. Onderwijs naar zijn eerste dijtitel in dit kampioenschap. 2 keer al een tweede plak, zielt 1 keer een derde plak. En nou onderwijs.
Nee, de dijtitel hier op Langwar. De laatste meterkus voor het scootje van Grauw. Ze Ja. kunnen prachtig onzielen nou. Je meter te volle zielt ik. Ik al lees je op kop. Het aftellen is begonnen. De opstekker is haast bij de lijnen. Het getrommel op het dek is al aan de gang. En daar is dan de bevestiging. Grauw wint op Langwar. Pakt de eerste dijtitel en verstevigt haar koppositie hier in het klassement. Prachtige prestatie van Douwe Visser en zijn bemanning. Nou, en de Lemmer die is eigenlijk ook wel best van het zilverjoet, hè? Ja, die doet ik hele goede zaken weer voor het klassement. Want hij levert wel een puntje in op zijn neef. Voor Douwe Visser van Grauw. Maar verstevigt zijn tweede positie weer. Op de achtergrond Jereveen. Jenne wat zijn, maar hier op de voorgrond is de draai inzet toch Albert Visser van het Lemsterscootje. Ik die kan voorlopig waarom zijn op een hele netjes eerste weekend 2 keer al een eerste prijs. Er zit een 6e prijsgebied. Nou dan een tweede. En daar ging ik de handen omheen bij de bemanning. De Lemmer. Weer op het podium. Keurige prestatie van Albert Visser. En daar is dan Akkerum. Dit Joert even slikken moesten. De jaren kregen dat ze 28 punten verwerken moesten. 14 hadden ze voortstreken. De frustratie hadden ze hopelijk een beetje van haar nazield. Want met deze positie op nummer 3. Toemke gaat omheen bij Pieter Meter. Hadden ze toch wat revanche naam. En laten ze zien dat ze wel degelijk besteed binnen om mij de sterkste mee te zielen. En dan is het even nieuwsgierig om te zien wat de oren klassement toppers binnen. En dat is Huzum, die tred is het. Ja, die levert je toch een aantal punten in. Dat nog wel mooi hier in de top 5. En het Veen. Ja, de 2 vissers nemen daar nou een liets beetje afstand van. Het beeld bloedt even leeg, maar er zijn nog degelijk even zien, halve scootjes op het water. En daar kan nog wel eens een verrassend stukje onder zijn wedstrijd komen. Want binnen daar nog een paar grote positiewisselingen west. Waar bloedt Biggelix het Jereveen, waar bloedt Snits. Kan Jenne Woord nog een sprongje naar voren, meidje? Daar is het Jereveen links in beeld. Even Sjen. Hier is toch echt nog wat moois gebeurd. Ja. Want het lijkt toch dat Jenne Woord een stuk heger loopt dan het Veen. En Jere, Huzum. En Huzum had En waar is de Snekerpan? het Veen dan te volle risico nam. Ze kwamen het in het draai een beetje onder het tuig van Snits te lezen. Ja, dit is dan, wij zitten al haast een beetje rustig achterover en denken te noteren ken hoe ze binnenkomen. Maar het is hier toch Sietse Brouwer van het Veen die hier de slag voor Len had. Ja. En ik net Liets Beachy. Nee, die zakken hier een eind voort. Huzum nog voor Jenne Woord hier in dit rak. Draait mij. Maar Jenne Woord had nog een sprongje maken. En waar is Snits dan? Daar ben ik even benijd naar, want die laatje krijgt nog op een 4e plak. Ja, daar binnen Snitsen al. Die binnen Deun op de finish. Die had dan al de goede route voen. Want dit wordt het 4e plakje op Langwar. De handen omheen.
Het scootje krijgt even een schouderklapje. Jappie Visser met de snitserpannen pakt de 4e positie hier. En hierachter is het Huzum en is het Jenne Woord. En die meid zit me gewoon nog even lastig. Die ben ons kraapje, want Huzum drukt hem voort, hè? Ken Jennewoord de lijn bezielen? Dat wordt nog spannend. Dat wordt nog spannend. Ze matten rond te krijgen als ze ernaast zitten. Maar ja, het zal Huzum Light natuurlijk heger. En die gaat maar een opstekker gaat die over de lijn. Het is als mij in het harde lopen met de borst vooruit. Door de lijn heen. Ja, ja. Het Correct. is correct. Ik zet me hield op Huzum. Ja. En Jennewoord, die maken het ook hier nog even zo spannend hier op de finish. En dat alle hier ten koste van het veen en sjugg eens even wat aan de eind erachter zit. Ja, de man gniezen er al wat om. Het Jereveen nou onderwijs om te redden wat er nog te redden valt. Maar meer als een zonde positie zit er hier net in. Nee, nou, dat moet ze nog maar aanwassen, want hier is wat zijn ik al. Dit wordt echt nog even Nee, ze spannend. maken het wien. Ken ze hem Jawel, dan maar maar- een opstekker er terug in. Nou, ik jou. Fotofinish. Fotofinish. Is het wat zijn of is het Jereveen? Voor zo'n en 8. Oh. Wat had Sietse Brouwer uit fretten? Welke slag had hij maken? Want die wij hebben mist op beeld. Maar ja, Ja, dit is een dramatisch slot. er zijn hele dure punten dit je lezen blijven. Voor het scootje van de Gerben van Manen. Wat het zo samen kennen dat wat zijn daar nog oer Hinnevlijn is. De hele mannen op 9 voorlopig. En dan zal Ljouwert richting plakt zien zielen. De Jouwer daar weer achter. En de Zuidwesthoeken koerst aan op plak Tolve. Nou, dan toch nog wat argwage hier bij die finish. Want dat Ja. zie je net vaak dat ze zat dicht bij elkaar lezen, hè, op die finishlijn. Nee, en ik beziek je het even op trek en trace waarom te vinden, maar het gebeurde al hier een beetje uit beeld. Maar ik vermoed haast dat bij de laatste tonronding het veen te dicht op de snitse pan ziet. En onder zijn tuig draaide. Dan kun je beter een beetje remje wat afstand houden dat je nog hoe stag kennen. Maar hij kon net door de wien. En moest mooi zielen met Snits. En Snits kreeg hem daar wel gunstig. En daar profiteerden we, zijn het ze kregen al, Huzum en Jennewoord van. En op de finish, ik nog klopt er wat zijn. Heel soort meters verlen voor het veen, ja. Dat is net goed voor het kampioenschap van de Gerben van Maan. Ik ken je nog even een voorlopige uitslag, Jan. Alleen er zit nog een beetje mits en maren in, want er rennen nog wat protesten. En het is nog net helemaal duidelijk wat betreft het Jereveen en wat zijn. Maar duidelijk is dat Grauw hier wint op Langwar. Op een keurig tweede plak de Lemmer. Tredde wordt Akkerum. Vierde plak de Snekerpan. Vijfde Huzum. Zes Jennewoord. Wils we hier zeggen dat Langwar tredjende wordt en dat Drachten de Riege sluit bij positie nummer 14 voor eerst. Want dat protest dat rent dus nog. Maar het pikante zit hem in positie 7 en 8. Wordt het wat zijn zonde of wordt het Jereveen of krijgen we om dat Jereveen letter nog 9 de hele maand. Zien Ljouwert, over de Jouwer, Tolve, Zuidwesthoeken. Langwar dus op eigen wetter op een tredjende plak. En Drachten, die sluit de Riege op de Langwarderwiel. En had een kampioenschap van uitersten. Had al een overwinning op haar naam. En nou dus ook een laatste plak. Maar daar kan nog verhoring in komen. Want de Jouwer die had mogelijk zelfs 2 protesten in haar.
En daarmee Hajo geweest van de wedstrijd hier op de Langwarderwielen. Wedstrijd nummer 5 in de Riege van Alve van het totaal van dit 74ste SKS-kampioenschap. Wij zullen even jaren wat er bij de microfoon staat van uw collega Geertje de Vries. Ik ben op het scootje van Douwe Visser, het winnende scootje van Joert, het scootje van Grauw. Die nog druk dwaande is om het scootje aan te lezen bij het volksschip. Ken het eventjes Douwe? Dan moet Albert het oornemen, nou, dat kan Albert wel even oornemen. Albert is de zoon van Douwe Visser. Die regelt wel even. Ja, die moet het op een bepaald stuit toch wel lekker oornemen. Ja, je dat zo? Albertine opvolger? Dat beslist de commissie. Hè? En, ik ben duivels benauwd natuurlijk dat norm voor het kaap. Want ja, we zijn wel een team als je nou. Ja. Even hoe Joert. Je kwam fantastisch uit die start en dan ben je hem gewoon net te bezielen. Dat zei zo. Dat zei zo. We hebben er echt wel iets best verdwammen natuurlijk. Maar we hier het voordeel dat Lemmer en Akkerum, die wie in elkaar de street omgaan. En wij konden dat op afstand wat volgen. Ja, het scootje rent best genoeg. Maar het weer wel uitdagend, want er binnen een paar fikse buien hoe de markt komt met dikke windskiftingen. En dat is net altijd het beste als het als eerste lijst. Want dan de geest ik net direct erheen. Dan wachten staan wat die oren doggen. Ja, toen hier Lemmer die hem toch 2 keer wat beter als us. Dus toen kwamen we er wat dichterbij. Maar ja, we konden mooi op hem verdedigen. Dus het ging zo mooi als wat. Ja, en volgens mij onbedriegen eerste Joert, ja? Ja, ik denk het ik wel. Maar ik hier het nog mooier vond dat we wat groter gaat maken hier. Maar eerst is eerst. Dus dikke prima, geweldig. Ja. Je hebt toch hele goede zaken voor het klassement. Ja, zeker. Ja, maar ja, dat kan morgen weer roos wezen. Dus, maar je bent wel blij mee. Maar ja, dan hier Klauwer en Oor als tweede jongens natuurlijk. Want volgens mij stiert hij als tweede dient. Maar nee, je moet er nou gewoon goed zielen, wist wel. Dat klassement, dat komt op het eind. En als je maar heel goed regelmatig voor inziel bloeien, ja, dan wordt het alleen nog maar makkelijker van. Dus ja. En een die-overwinning hier is nog net, hè? Nee, we zien er 3 keer tegenbij. Of de juist er eigenlijk net, want toen Heerenveen, die komen we net bij. Maar op Grauw weer het 15 meter, 10 meter. En op Veenhoop weer het 15 meter. Tussen hier en draaien. Dus ja, dan is het wel noffelijk dat het nou een eerste wuts is. Maar ja. Nou, Lok Weeske. Dank u wel. Dat weer de winnende schipper hier van Joert, de wedstrijd op de Langwarderwielen. Douwe Visser van Grauw. Hij noteerde al een tweede plak, 2 keer een tweede en nou dus Joert een eerste plak. En kan dus maar jocht zeggen dat hij de terjochte koprenner is ontnota in het SKS-kampioenschap. Dit weer wat u zo belangrijk, de wedstrijd vanuit Langwar. Morgen zullen we ook graag weer. Dan gaat het hele circuit richting Eerlahuizen en hopen we weer op mooi waar, mooie wien, zinneschien en een mooie strijd. Dank voor het zien ontnota. Volg onze site voor de uitslagen en de nijpeteren. En alvast graag ontmoen.